Donderdagmiddag onthulde burgemeester Kompier onder toeziend oog van enkele oud-bewoners een nieuw informatiebord. Op de hoek van de Kempweg met de Oerallaan is nu meer te weten te komen over de geschiedenis van de Molukse gemeenschap. In het kader van 70 jaar Molukkers in Venray hebben wij vorig jaar 2 evenementen georganiseerd. Eén is in het Venrays Museum een expositie met betrekking tot 70 jaar Molukkers in Venray en daarna nog een benefiet. Daaraan sluitend is door de burgemeester van Venray, mevrouw Kompier, toegezegd dat er een informatiebord zou komen met betrekking tot de Molukse vlakwater. Voor jullie als Molukse gemeenschap in Venray is het een blijvende herinnering? Ja, helemaal waar, want het gaat toch om de 70 jaar Molukkers in Venray. Wij vinden ook dat er hier in Venray een blijvend informatiebord moet komen, zodat ieder kan weten dat hier dus een Molukse kamp heeft gestaan. Je ziet nu wel bij die herdenking, er zijn hier ook mensen die uit Brabant komen of Zuid-Holland. Mensen die hier vroeger gewoond hebben en die komen hier wel af en toe naar Venray en dan zoeken ze toch de plek waar ze vroeger gewoond hebben als kind. En daarvoor is dit informatiebord ook bedoeld. Waarom deze locatie? Dat is namelijk op de Kempweg met de ingang van de Oerallaan is ook tevens ook de hoofdingang van het kamp geweest. Dus we vonden dat ook een mooie plaats om daar een infobord te plaatsen. Ja, want dat is een van de vele informatieborden in de gemeente Venray, want hier staan er legio. Ja, maar dit is natuurlijk een specifieke doelgroep, hè, laten we dat zeggen. Maar ook voor de Venrayse mensen staat hier wat historie op. Het informatiebord geeft informatie over het oude kamp wat hier gelegen heeft. Er is een luchtfoto, een plattegrond en geschiedenis van het kamp. Het is in 1942 gebouwd voor de Nederlandse arbeidersdienst. Na de oorlog heeft er nog wat vakantiegangers hebben daarin gezeten, kinderen. En in 1953 is het beschikbaar gekomen voor Molukkers die uit Indonesië hier naartoe gebracht zijn. Toen zijn er een 30-tal gezinnen hier komen wonen. En tot 1967 zijn er een aantal naar de Houten Hoek verhuisd. En in 1969 zijn de laatste gezinnen vertrokken. 70 is hier bergkwartier gebouwd op de plek van het oude kamp. En de mensen die, als je hier spreekt, die ook die villa's hier langs de weg gebouwd hebben, als ze de kelder bouwden, kwamen ze altijd op de fundamenten van het oude kamp terecht. Dan moeten wij hier ergens gaan.